De wijnproductie in Nederland steeg vorig jaar met 30%. Ook bij wijngaarden in de regio wordt deze forse toename gemerkt. Denk je aan wijngaarden en goede wijnen, dan denken de meesten al snel aan Frankrijk. Maar ook in ons eigen land wordt volop wijn geproduceerd. En niet zo'n beetje ook. Vorig jaar is er zelfs een record hoeveelheid wijn geproduceerd in Nederland. De productie steeg met 30% ten opzichte van het wijnjaar ervoor. Ook bij wijngaard De Plak in Groesbeek merken ze de stijging. De laatste 5 jaar is het aanplanten volgens mij ook met 20, 25, 30% gestegen. Dus dan hobbelt op een gegeven moment de opbrengst hobbelt daar een beetje achteraan. Dan komt het altijd 2, 3 of 4 jaar later. En vorig jaar hadden we natuurlijk een hele mooie voorjaar. In mei was het heel mooi weer. En in mei vindt eigenlijk altijd eind mei, begin juni de vruchtzetting plaats. En als dat helemaal goed gaat, dan heb je ook veel trosjes. Wij knippen dan toch nog heel veel weg. Want we zitten op ongeveer 1 liter per plant, houden we ongeveer aan. En dan voor de kwaliteit van de wijn, zeg maar. Dus we hebben stijging inderdaad gehad door meer aanplant. En eigenlijk een heel klein beetje door het mooie weer, zeg maar. De stijging is natuurlijk erg gunstig en dat zorgt ook voor mogelijkheden in Groesbeek. Ja, dat is natuurlijk economisch gezien wel gunstig. Want op een gegeven moment, de wijnverkoop is een gedeelte van de opbrengst van de wijn natuurlijk. En je hebt natuurlijk, we hebben hier terras. Vanaf volgend weekend gaat het open, vanaf de Pasen. En dan verkoop je natuurlijk ook wijn per glas. En met proeverijen verkoop je natuurlijk ook per glas, zeg maar. Ook in de toekomst ziet het er goed uit voor de wijnproductie. Er wordt nog steeds meer aangeplant, dus die stijging zal waarschijnlijk wel even doorgaan. Je hebt natuurlijk dadelijk het voorjaar wel weer even een spannende tijd, want het is natuurlijk heel vroeg nu alles gaat uitlopen. De natuur ligt ongeveer 4 tot 5 weken voor op de langjarig gemiddelde. Dus je hebt kans in mei heb je nog een keer tot het kan gaan vriezen, zeg maar. De ijsheiligen komen dan nog. Dus op termijn verwacht ik wel, tot dit jaar kan het net zoveel worden. Maar dat hangt van heel veel factoren af. Het is de droom van menig model spoorliefhebber. 200 vierkante meter aan treintjes en rails. Model Spoorclub Maas en Waal opende afgelopen weekend een nieuw clubgebouw van dit formaat. En dat is niet toevallig, want het was tevens 90 jaar geleden dat er nog een tram tussen Nijmegen en Maas en Waal reed. Nou ja, wij zijn de Model Spoorclub. Wij bestaan inmiddels al 39 jaar hier in Boven-Leeuwen. Tot 2 jaar geleden zaten wij in het dorpshuis De Dulpen. Maar wij groeiden een beetje uit ons jasje. We kregen de banen niet meer erin. Dus we zijn op zoek gegaan naar een wat grotere locatie. En die hebben we gevonden. Hierboven hebben we 3 vaste banen gebouwd in het afgelopen jaar. Voor leden en niet-leden om hun treinen hier te komen uitlaten. Dat klinkt wat raar. Mensen laten een hond uit en die mensen een trein. En deze treinuitlaters proberen de geschiedenis van de spoorwegen zo realistisch mogelijk na te maken. Dit is de stoomtram van Maas en Waal, die van Nijmegen naar Waal liep. En tenminste het centrum van de tram, dat was Druten. En deze tram maakte afgelopen weekend wel extra speciaal. Want het is precies 90 jaar geleden dat deze tram nog reed. Het is de hobby. Het creëren van iets wat niet meer bestaat. Dus het behoud van het erfgoed. Zo zie ik het eigenlijk ook wel een beetje. Je houdt de historie vast zoals het vroeger was. En dat onze kinderen kunnen zien, of de mensen uit de buurt, wat hier ooit gestaan en geleefd heeft. Want als je zegt, je heeft hier een tram gereden vroeger. Dan zeggen ze, een tram? Hoezo dan een tram? Niemand weet dat eigenlijk nog. Ik zit zelf al 40 jaar in de spoorwereld, dus spoorwereld is voor mij sowieso leuk. Maar wat ik er leuk aan vind is dat in mijn drukke bestaan, op het moment dat ik aan modelbouw ga beginnen, dan is er in mijn hoofd geen ruimte voor iets anders. Je moet zo precies werken dat mijn hoofd helemaal concentreert alleen op dit soort dingetjes. Wij werken op een vierkante millimeter en dan is mijn hoofd leeg. En sommige leden kunnen er geen genoeg van krijgen en zijn al lid sinds de start van de vereniging. 39 jaar. Ook 39 jaar.
Nou ja, het begint met dat je een beetje besmet wordt met het treinenvirus, zeg maar. Van kinds af aan, vanaf Sinterklaas, zeg maar. En zoek je mensen om je heen die dat ook hebben. En die zijn er dan opeens. Ja, en dan kom je bij zo'n club terecht. De rechtbank in Arnhem heeft een 56-jarige vrouw uit Elst dinsdag veroordeeld tot een celstraf van 18 jaar. De vrouw heeft haar man met een bijl doodgeslagen en hem daarna in de kruipruimte van hun woning in Elst verborgen. De vrouw vertelde verontruste familieleden van haar man en de buren ondertussen dat hij haar verlaten had. De straf is 4 jaar hoger dan de eis van het Openbaar Ministerie 2 weken geleden. Na haar celstraf komt de vrouw onder toezicht te staan. Dan moet worden beoordeeld of ze kan terugkeren in de maatschappij. Voor de 3e week op rij organiseert vakbond FNV een staking voor werknemers van NXP. Na een 24-uur staking en een 48-uur staking leggen dit keer de nachtploegen het werk neer. De cao-onderhandelingen tussen FNV en NXP zijn vastgelopen en voorlopig zit er nog geen beweging in. De aankomende staking die gaat inderdaad vanavond om 10:15 beginnen. Die duurt tot morgenochtend 6:45. En dan de volgende nacht gaan ze er weer uit en vrijdagnacht gaan ze er nog een keer uit. Dat gaat om ongeveer 40 mensen per ploeg. Een ploeg heeft tussen de 35 en 40 mensen, 45 mensen. En er gaan dus 3 nachtploegen uit, dus dat is 3 keer 40 mensen. Ja, wij organiseren een staking natuurlijk om druk te zetten op de cao-onderhandelingen met NXP om die trachten vlot te trekken, zodat werkgever bereid is om met een beter bod te komen als wat hij tot op heden gedaan heeft. Er zijn gigantische salarisverschillen tussen mensen die op de vloer het werk doen en kantoor versus buitendienstmensen die echt behoorlijke salarissen hebben en ook behoorlijke bonussen hebben en dat soort dingen allemaal. De mensen op de vloer die voelen zich wel eens daarin achtergesteld en dat kan ik me eigenlijk ook wel voorstellen. De politie is gisteravond even na 8 uur een zoekactie gestart na een poging tot beroving op de Smalle Steeg in Nijmegen. 2 mannen probeerden een man te overvallen aan de Smalle Steeg. De man sloeg de 2 van zich af en na een worsteling zijn de 2 er vandoor gegaan. Het slachtoffer raakte licht gewond. De politie startte direct een zoekactie en het is niet bekend of er aanhoudingen verricht zijn. Geen boeken lenen, maar zaadjes. Bij de bibliotheek in Wijchen kan dat nu. Daar is een zadenbibliotheek geopend. De zadenbibliotheek staat er pas sinds gisteren. Toch krijgt het een vast plekje in het interieur. We zijn aangesloten bij een landelijk platform, de Zadenbibliotheek Nederland. Mensen kunnen hier zaden inleveren, maar ze kunnen ook zaden meenemen. En we hopen dat als mensen zaden meenemen, ze ook van diezelfde plant weer zaden gaan oogsten en die hier weer terugkomen, zodat we een circulaire werking gaan krijgen. Het is een van onze doelstellingen om duurzaam bezig te zijn. En zo geven we ook iedereen de kans om hun eigen groentes te kweken en een financieel aspect. We werken ook samen met de voedselbank. Dus we hopen dat iedereen zo een kans krijgt om hun eigen producten te oogsten. De zadenbibliotheek staat er pas sinds gisteren. Toch verwachten ze bij de bibliotheek al wel drukte de komende tijd. Het plantseizoen is nu begonnen. Dus we verwachten dat iedereen druk aan de slag gaat in de tuin. En dat ze dus hier hun zaden komen halen en hopelijk zaden ook terugbrengen die ze vorig jaar hebben geoogst. Ik zag net al dat de bakjes aangevuld moeten gaan worden. Dus we hebben werk aan de winkel om het goed gevuld te houden. Gezellig bijkletsen terwijl je naar de nieuwste mode kijkt. In Dreumel organiseren 3 verenigingen samen een jaarlijkse modeshow. Geen traditionele modeshow, maar een show waar de modellen door het publiek lopen. Vrouwen van Nu, KBO Dreumel en Samen Redzaamheid zorgen er samen voor dat het verenigingsleven in Dreumel niet stilstaat en dat het gemeenschapsgevoel in het dorp alleen maar groeit. We hebben gewoon een gezellige modemiddag die zorgt voor verbroedering in het dorp. Daarbij hebben we diverse ondernemers extra uitgenodigd, zodat we met elkaar een echt Dreumels plaatje neer kunnen zetten als warm kloppend hart in het bruisende Dreumel.
Anders dan een normale modeshow, geen catwalk, maar gewoon tussen de tafels door. Mensen kunnen alles aanraken, kunnen alles voelen. De mannequins doen af en toe hun jasje uit of laat even het tasje extra zien. Net waar mensen behoefte aan hebben. En dat vinden ze leuk. Wij noemen het eigenlijk modeflitsen. Dat is weer wat anders. Vroeger organiseerden we modeshows op een catwalk. En dan zat iedereen te kijken van links naar rechts van wat komt er weer. Nu hebben we 7 dames bereid gevonden om onze mode te showen. En we noemen dat dus modeflitsen, omdat zij door het publiek meanderen. Het verenigingsleven in Dreumel leeft enorm. En met allerlei sociale activiteiten hopen de verenigingen eenzaamheid tegen te gaan. Nou, wij willen dit dus toch voor de mensen doen die eventueel thuis zitten. Toch ook eventjes ertussenuit gaan. Ook weer andere mensen tegenkomen die ze normaal niet zo vaak zien. Dus het is best wel een heel gezellige middag. Je merkt gewoon dat zeker sinds coronatijd er minder sociale activiteiten worden gehouden. Mensen steeds nog een beetje in hun schulp kruipen of angstig zijn. We proberen dat met dergelijke activiteiten te doorbreken. En ja, Dreumel is daar heel sterk in. Niet alle mensen van alle verenigingen kennen elkaar. Dus, en ze gaan ook verschillend aan een tafel zitten. Dus dan kennen ze ook mensen die ze helemaal niet kennen. Zeg maar omdat we het met 3 verenigingen doen. Dat leren ze andere mensen kennen. En die nieuwe contacten dragen bij aan een actief sociaal leven in het dorp. Want als ik hier zo rondkijk, ken ik bijna alle mensen. Je komt ze af en toe een keer tegen, maar ik vind als je dus toch een avondje hebt, een middagje hebt zoals nu met deze modeshow of ook eens een keer een gezellig avondje of een fietstochtje of een waar ze zich aan opgeven. Ja, dat is wel nodig. Het is gewoon gezellig om samen op pad te gaan en wij als organisatie genieten daar ook ontzettend van. En we krijgen daar eigenlijk altijd heel veel respons op en het is gewoon één groot gezellig gebeuren. We zitten een klein beetje in een voorjaarsdipje en ook morgen zal het weerbeeld 2 gezichten hebben. De eerste helft van de dag is de kans groot dat er van tijd tot tijd wat regen valt. En in de loop van de middag zal het droog worden en is er regelmatig ruimte voor de zon. Het is wel wat aan de frisse kant met zo'n 12 graden. De dagen erna blijft het wisselvallig en relatief fris. Zonnige perioden en een enkele bui wisselen elkaar af bij een temperatuur van 12 à 13 graden. In het weekend belooft het kwik iets verder omhoog te gaan. Tot zover het RN7 Regio Nieuws van dinsdag 26 maart. Morgen zijn we weer terug en dan brengen we een bezoek aan de Nijmeegse troubadour Anouk Balens. In 2018 won zij de RN7 Talentenjacht Het Streektalent. Maar momenteel is zingen er niet meer bij. Anouk heeft kanker, dat onder meer haar stembanden aantast. Het is al duidelijk dat ze niet lang meer te leven heeft. Je hebt geen rust om te schrijven. Want soms zit je dan 3-4 uur te schrijven en dat trek ik niet meer. En dus nou als ik mijn gitaar pak, ik doe het nog wel eens, maar dan overvalt me eigenlijk een heel groot gevoel van eenzaamheid en van verdriet. Omdat het... Omdat het er niet meer uitkomt. Ja, precies. En omdat ik eigenlijk ook geen tijd meer heb om ermee te doen wat ik ermee zou hebben willen doen, zeg maar. Morgen dus meer over Anouk en ook het laatste album dat ze onlangs heeft uitgebracht. Voor nu, een fijne avond en tot morgen.